Super gezellig is het hier. Je moet allemaal komen luisteren. Gezellig. Want dit is toch het rebels kapelke wat is tijd, hè? En wie vindt het hier? Kijk, gezellig. Ja, geweldig, hè? En wat we een goed doel hebben, hè? Het is fantastisch, hè? Ja. Hartstikke fijn, fantastisch dat je dat doet. Absoluut. De Vorkmeer en de Bobo die zich toch maar ook ondersteunen bij het realiseren van een huis voor allemaal speelgoed. Het klinkt wie een klukske. Geweldig, hè? Heb je ook al een donatie gedaan voor het goede doel? Verstaan niet belangeloze spullen door gans kapellen op in het centrum, dus ik denk dat het een heel goede donatie is. Dat is een hele goede donatie. Heel goed antwoord. En nu zijn we live op het plein en hier speelt Rebels Kapelke. Helemaal in het rood in verband met Kerstmis. Klinkt toch geweldig?